Take your marks. Te water in baan nummer 2 voor het Duits Paralympisch team Verena Schot. Baan 3 voor ZPC Hogeveen, Sanne Hofman. Baan 4 voor ZPC Amersfoort, Lisa Kruger. Baan 5 voor de zwemvereniging in Haarlem, Nederlands recordhoudster Cleo Keizer. Baan 6 voor WVZ Faya de Bruin. En op baan 7 voor het Duits Paralympisch team Gina Butcher. Kruger aan de leiding in 34-27 na de eerste 50 meter, ruime voorsprong voor haar. En Kruger wist de tweede plaats te bemachtigen in het vorige weekend, Swim Cup Den Haag. Cleo Keizer wist daarmee het hoogste puntenaantal te krijgen, 817 om precies te zijn. En zo gaan we hier naar de finish. Op Kruger in ieder geval in tijd de allersnelste. Laatste 5 meters hier te gaan en dan tikt ze aan in een mooie 1:10.72. Opnieuw onder de EK-limiet voor Kruger. Ze had die limiet al in handen. En zo kijken we verder. Cleo Keizer 1:18.38. Voor haar geldt hetzelfde. Opnieuw onder de EK-limiet die zij al in handen had. Gina Butcher in baan nummer 7, S4 zwemster. Vanmorgen mooie 2:03.23. En hier gaat zij aantikken in 2:04.66. Dan is de winnares van deze Paralympische finale. Een applaus voor Lisa Kruger. Dan heb ik een verzoek aan de ouders van Millie Honge Song om zich te melden bij de stand van de schoolzwemkampioenschappen. De ouders van Millie Honge Song, wilt u zich...